Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En voor ik begin natuurlijk hartelijk welkom aan iedereen die ons bekijkt via sociale media van Extra. En vooral ook de kijkers van Tele Curaçao hier op Curaçao, NOS TV op Bonaire en Salto TV in Amsterdam. We beginnen met het nieuws dat er een motorrijder gisteravond ernstig gewond is geraakt. Een auto was vreemd aan het rijden, om het maar zo te zeggen, raakte de achterkant van een motorrijder ter hoogte van Parera. Die knalde daardoor tegen de vangrail aan en raakte zeer ernstig gewond. De eerste verhalen bleken daarover ook bewaarheid. Veel mensen die langs reden waren bang dat er iets ernstig was gebeurd. De man was in shock geraakt, bewoog niet meer, had ernstige verwondingen aan zijn lichaam opgelopen en ook aan zijn nek. De chauffeur die het ongeluk veroorzaakt heeft is doorgereden, maar het lijkt erop dat hij toch gepakt zou kunnen gaan worden omdat omstanders het nummerplaat hebben gesignaleerd. Ernstig ongeluk in ieder geval weer op Curaçao en laten we hopen dat het snel goed komt met de motorrijder. Dan was er opnieuw brand in een woning in Mundo Novo. In de wijk waar het gebouw van Extra zich ook bevindt, is de afgelopen tijd zijn er verschillende branden geweest. Vanochtend weer in de Jacob Bekstraat. Maar waar bij andere branden er ernstige slachtoffers vielen. Er is ook onlangs iemand overleden hier in de wijk door een brand in de woning. Is in dit geval de brandweer snel erbij geweest en lijkt er geen sprake te zijn van ernstige gewonden. Maar de brand aan het huis is natuurlijk wel weer heel vervelend en ook opmerkelijk dat het zoveel in deze wijk voorkomt. In Antwerpen zijn Antillianen actief in de criminaliteit. Dat heeft de hoofdofficier van Justitie voor Antwerpen, de heer Frankie de Keizer, gezegd in een interview. Volgens hem is sowieso de helft van alle criminelen die ze oppakken in de stad afkomstig uit Nederland. En daarvan is een groot deel van Antilliaanse of Surinaamse afkomst. Het gaat vaak om jongeren uit de steden Amsterdam, Rotterdam, Den Haag, die ook lid zijn van jeugdbendes en die in Antwerpen bezig zijn met drugshandel, maar ook met andere vormen van criminaliteit. Leden PAR willen duidelijkheid. Nou, de leden van de gele partij, de partij PAR, willen duidelijkheid over Zita Jezus Leitu. Daarvoor hebben ze onder meer partijleider Quincy Girigori gevraagd om duidelijkheid te geven over de geruchten die de ronde doen dat de partij Zita Jezus Leitu onder druk zou hebben gezet om de zetel in te leveren. Op die manier zou Shaheen El Haag in het parlement kunnen komen. Zita Jezus Leitu, die dat verzoek ook al kreeg in 2021 na de verkiezingen, zegt dat zij gewoon aan haar partijzetel vast blijft houden. Het is een democratisch gekregen recht. Zij blijft haar werk doen. Met de verkiezingen van 2025 lijkt ze niet meer op de lijst te staan, maar ze wil wel haar 4 jaar gewoon afmaken. Tenminste, dat horen wij van de media, dat horen de leden, maar er wordt binnen de partij angstvallig over gezwegen en daarom willen de leden meer duidelijkheid. Gilbert Martina zag een chaos bij aantreden. Dit gaat weer over de enquêtecommissie HNO, die gisteren onder meer met Gilbert Martina sprak. Hij is de huidige directeur van het ziekenhuis. Hij was transitiemanager HNO. Er werd ook gesproken met Leo Rigaud van de SFT-bank. Maar wat Martina zei was opmerkelijk, omdat het aansluit bij het verhaal wat ook onlangs door Suzy Camelia Reumer, de minister van Gezondheid, werd gedaan. Bij aantreden trof Martina een chaos aan. Heel veel zaken waren niet geregeld. Een chaotische situatie met enorme vertragingen en het vooruitzicht dat de bouw van het ziekenhuis veel meer zou kosten dan oorspronkelijk begroot. Dat trof hij aan toen hij aantrad als transitiemanager. Hij heeft geprobeerd om dat in goede banen te leiden, maar zoals bekend, als directeur van het ziekenhuis, heeft hij er zelf mee te maken, is er een enorme schuld opgebouwd. En dat is onder meer te wijten aan juist die chaos, het gebrek aan duidelijkheid. Dan zegt advocaat Silveran dat de eisen in de zaak rond de drugshandel met de containers in de Curaçaose haven erg hoog zijn. Eerder deze week werd bekend dat het Openbaar Ministerie tegen 9 verdachten straffen van 5 tot 15 jaar eist, omdat ze in totaal bijna 2000 kilo cocaïne hebben laten passeren via de containers van Curaçao en op die manier drugsmokkel hebben uitgevoerd. Het gaat volgens advocaat Athena Silveran, die de verdediging voert voor Jerno R. en Sidney K., die beide hoge straffen tegen zich hoorden eisen, namelijk 12 en 8 jaar, zegt ze dat ze verbaasd is
over de hoge eisen, omdat die in vergelijking met vergelijkbare zaken, bijvoorbeeld in Europa, veel hoger uitvallen hier dan in Europa. En volgens haar is dat niet in de haak en daar heeft ze tijdens haar pleidooi ook op gewezen dat er wel een soort gelijkheid in dergelijke zaken zou moeten kunnen zijn, omdat Curaçao natuurlijk via het Koninkrijk ook onderdeel uitmaakt van Europa. Dus wat haar betreft zijn de strafeisen te hoog. En dan gaan we naar Bonaire, want daar wordt gewerkt aan een actieplan voor de bescherming van de Caribische zeeschildpadden. Lokale en regionale natuurorganisaties slaan de handen ineen om een Sea Turtle Recovery Action Plan, afgekort STRAP, te ontwikkelen voor de Nederlandse Cariben. Daar werd onlangs een workshop voor gehouden, maar het doel van de workshop is om de huidige status van activiteiten en bedreigingen in de regio te bespreken en om de opzet van het plan vast te stellen. Met andere woorden, er moet iets gedaan worden om de Sea Turtles te beschermen en dat moet op de verschillende eilanden worden gedaan, niet afzonderlijk, maar juist door samenwerken in kaart brengen wat de problemen zijn voor de zeeschildpadden. Daar hebben we bij Access Journaal al eerder in de uitzendingen aandacht aan besteed. Natuurlijk het vele afval, vele plastic in het water, maar er zijn meer problemen en die moeten worden aangepakt om ervoor te zorgen dat we op de eilanden kunnen blijven genieten van de zeeschildpadden. We gaan even over naar een korte break en zijn zo dadelijk bij u terug met meer nieuws. Welkom bij Heavy Mix Concrete. Heavy Mix Concrete is in 2009 opgericht door de familie Vieira. Toen de tijd bestond de vloot uit 4 betonmixers, 1 pomptruck en een hele simpele betonplant. Maar kijk nu wat het is geworden. 14 betonmixers, 6 betonpompen en een nieuwe betonbatchingplant. Bij onze nieuwe batchingplant vindt de menging plaats in de mixer van de betoncentrale en niet in de truckmixer. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Access Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Access Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Access Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen met Aruba, want daar stond minister-president Evelien Wever-Kroes gisteren stil dat het 14 maart is. En 14 maart 2020 was het begin van de COVID-periode op de eilanden. Ze blikte terug in de afgelopen 4 jaar waarin we te maken hebben gehad voor een deel van die periode met COVID. De enorme gevolgen voor de landen, in dit geval Aruba, maar dat geldt natuurlijk ook voor Curaçao en Bonaire en eveneens voor de bovenwindse eilanden. Alle landen hebben erg te lijden gehad onder de COVID-epidemie. En volgens Evelien Wever-Kroes is als je terugkijkt in de afgelopen 4 jaar, is daar naar voren gekomen, is daar uitgekomen
dat het land zich sterk heeft gemaakt, zich heeft weten te binden, samen heeft leren werken. In moeilijke omstandigheden komen soms hele mooie eigenschappen naar boven drijven, aldus de minister-president. Ondanks de uitdaging en pijn die werd veroorzaakt, heeft het onze sterke en veerkrachtige land, Aruba in dit geval, weer bewezen. Het is bevestigd, aldus de minister-president, die aangeeft dat we terug moeten kijken en met de kennis die we toen hebben opgedaan ook verder moeten bouwen. Mooie woorden in ieder geval. Dan gaan we naar Curaçao, want het eiland doet het. Dat zal voor de mensen op het eiland geen verrassing zijn. Doet het erg goed onder toeristen. Record na record wordt gebroken. Maar dit succes heeft ook een keerzijde. Tenminste, dat zegt Kim Hendriksen namens Caribisch Netwerk. Zo zijn de stranden bijvoorbeeld momenteel overvol. Online klagen mensen dat het veel te druk is op Curaçao. Er zouden geen bedjes en schaduwplekken meer beschikbaar zijn, omdat het hele plekkenstrand zijn afgezet voor cruise-toeristen. Wat is daarvan waar? Kim Hendriksen vroeg het op straat. Nee, ik vind het niet goed. Want de mensen van hier die moeten ook gebruik kunnen maken van de natuur van hier. Want we kunnen niet ergens anders gaan, de meesten. Dus het moet open blijven voor beide kanten, vind ik. Curaçao doet het op dit moment heel erg goed onder toeristen. Record na record wordt gebroken. Maar dit succes heeft ook een keerzijde. Zo zijn de stranden bijvoorbeeld momenteel overvol. Online klagen veel mensen dat het te druk is. Er geen bedjes en geen schaduw meer beschikbaar zijn, omdat hele plekken strand zijn afgezet voor cruise-toeristen. Ja, ik vind het gewoon niet horen bij het eiland. Want dat is juist het leuke van Curaçao. Iedereen leeft door elkaar heen. En in pais en vrede. En dan vind ik het onzin dat er voor die cruise-toeristen, want die brengen verder niet veel geld naar het eiland. Want ze liggen overdag op het strand met misschien een colaatje. En die gaan s'avonds weer naar het schip, dus die blijven niet eten. Nee, ik vind het niet correct. Nou, dat is al gebeurd met het Spaanse water bijvoorbeeld. En wat vroeger Pescadero was. Daar kom je ook niet meer vanwege Sandals en Dreams. Dus er blijft steeds minder over voor de lokale bevolking. En dat zou niet mogen. Misschien moeten we ook gaan kijken, proberen te kijken, dat we een ander soort kwaliteitstoeristen krijgen of zo. Alle de Bahamas of als het Barbados, dat soort landen, die zijn er gericht op dat ze toeristenbereik hebben. Ja, dat waarvan de financiële inbreng groter is, zo denk ik. Nou, ik vind het eigenlijk wel best jammer, want als je daar natuurlijk wil gaan zwemmen of je dag besteden en je komt daar aan en er is geen plek, is het vervelend. Dus ik hoop dat er een oplossing voor kan komen. Toeristen zijn zeker welkom, maar op die manier wordt het wel een beetje lastig voor de lokalen. En dan gaan we tot slot naar Venezuela, want daar zijn over enkele maanden presidentsverkiezingen. En de Venezolaanse oppositieleider Maria Corina Machado zet haar presidentiële campagne voort door het land te doorkruisen om supporters te mobiliseren, ondanks het feit dat ze weinig kans heeft om de obstakels te overwinnen die de staat op haar pad heeft geplaatst. Zoals bekend heeft de Hoge Rechtshof bepaald dat zij niet mee mag doen aan de presidentsverkiezingen. Peilingen tonen aan dat zij veel stemmen zou kunnen krijgen en waarschijnlijk de zittende president Nicolás Maduro zou verslaan. Maar zoals gezegd is ze gedisqualificeerd en ze vecht nog steeds door. Ze legt zich er niet bij neer, want ze zegt we bevinden ons op een cruciaal moment. Het regime wil ons doen geloven dat we gedesoriënteerd en verslagen zijn, terwijl we sterker zijn dan ooit. Op de beelden ziet u haar naar verschillende steden in Venezuela gaan waar veel aanhangers komen. Wat haar betreft is de strijd nog niet gestreden en blijft ze zich warm lopen voor de presidentiële verkiezingen, terwijl er dus een officieel verbod is op haar deelname. Wordt gevolgd, het is ons buurland, dus we houden de situatie in de gaten. Dit was Access Journaal. We zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens.